Hallo, goedemiddag. Ik had afgesproken met William Boeva dat ik hem een dag mocht volgen voor mijn afstudeerproject. Ja, oké. Okay, ja. Meneer Boeva, kom maar binnen. Kom ja, binnen. Dank u. William? Ja, kom maar binnen. In de slaapkamer. Hoi, sorry, ik dacht dat wij om 12 uur hadden afgesproken. Oh, was dat niet 12 uur Amerikaanse tijd? Oh, dat is niet erg, dat zijn mijn sokken. Amelie zal er wel op kruis. Weer al. Waarom ligt Amelie in je bed? Oh, joh. Het is eigenlijk, als je Humo's Comedy Cup hebt gewonnen, dan mag je een jaar lang bij mij slapen. Een jaar? Waarom lig ik hier dan al 3 jaar? Tot straks. Ja, we gaan natuurlijk eerst even ontbijten. Het is belangrijk om je een dag goed te starten, hè. Oh. Goedemorgen. Goedemorgen, George. How are you? Ça va, ça va. Wat kan ik voor u doen? The usual, hè. The usual, oké. Okay. En voor u ook? Ja, ça va. Oké. Okay. Geniet ervan. Ah, dat gaat smaken, zeg. Oei, ik drink niet, William. Tuurlijk drinkt jij wel. Ga me toch niet alleen laten drinken? Dan zit je een alcoholieker. Zot. Ah, ik begin eigenlijk wel wakker te worden, zeg. Maar we moeten dringend door, want we hebben nog een belangrijke afspraak. George, mogen wij de rekening? Kom dus aan. Ik voel me niet goed, William. Amateur. Hé, jongen. 48,50. Ah, voilà. Hier, zeg. Laat de rest maar zitten. Ja. Hé, wacht even. Dat is Monopoly geld. Wat voor dingen kan mijn stuk halen? Ah, voilà. Juist op tijd, zeg. Goedemorgen. Zeg, maar deze keer niet met Pokémon-kaarten betalen, hè? Hey, dat was een Charizard. Weet je wat dat waard is, man? Ja, we gaan even langs de kapper. Want ja, mijn haar moet natuurlijk wel goed liggen voor mijn show. Ik moet wel zeggen, mijn kapper is wel een grote fan van mij. Ja, hij heeft de show ook gezien. En achteraf, hij was sprakeloos. Kom op, hé. Ah, voilà, hoe is het, makker? Ja, grote fan van mij, zeg. Grote fan. Ik kom mijn haar laten knippen. Ik moet vanavond optreden. Dus maak er maar iets moois van, hè. Dat is goed. We zullen er iets schoon gaan maken. Zet dat maar. William, waarom die klakje toch uw haar last doen? Ik wil het er niet over hebben, oké. Ja, we gaan direct naar de show gaan, maar we gaan eerst nog iets eten. Hè. Dat is belangrijk. Het moet veel zijn, daarom gaan we naar een van mijn favoriete all-you-can-eat restaurants. Wat kom jij doen? Oei, oei. Ja, iets eten. Ja, dat is iets raar, hè. Je hebt mij failliet gefrit. Oei, kunnen wij niks eten dan? Nee, ik heb iets vragen. Wacht. Ah, zie je? Uisse. Het is niet erg, jong. We gaan wel iets chic eten dan. Ja, ja. Allee, weg. Allee, ga ook. Ik heb nog snel even gereserveerd bij mijn maat, Roger. Ah, Roger! Je ziet, je hebt gereserveerd, hè? Ja, zie, hij weet het al. Weet het. Ik weet het. Ik ben naar je show geweest, hè? En we waren vrienden, hè? Maar ik kan eigenlijk eerlijk zeggen, hè, dat ik eigenlijk niet zo mee opgezet was. Ik vond je eigenlijk een ambetant manneke. Kan ik niks eten hier dan? Weet je wat je kunt eten? Hier is je maat. Schart het aan, jongen, fort! Kom, jongen, 3 seconden regel. Rap! Dat is de Roger, hè? Ja, de show gaat er eigenlijk over dat ik net 30 ben geworden. Maar ja, ondertussen ben ik bijna 32. Dus ja, maar dat lossen we wel op, geen probleem. Zo, zet. Hoppla. En dan een 2. Hop. Oh, en nog een snorkje erbij, we zijn er nu toch, hè. Voilà, ze. Ah, voilà, ze. De fans, hè. Ik heb deze tatoeage laten zetten en daarna kwam ik naar je voorstelling kijken. Leuk hoor, beetje lachen met dolfijnen tatoeages. Oh, dat is een echte fan, hè. Die heeft opgelet tijdens de show. Ah, hier is Willem. Vanavond gaan we een show en een goed gegeten. Ah. Goed bakje. Dat smaakt hem. Dat hoor ik hier. Zeg, geef hem er ook wel eentje, hè. Oh. Zeg, eet dat die soep? Nee, William, ik kan niet, jongen. Ik kan dat niet. Hé, kom, jongen. Eet dat die soep, jong? Er zijn arme kindjes die geen eten hebben. Jij had dat weer goed. En naast u wat? Ik wil niet. Oh, ik moet een Urbanus nog bellen. Ik heb een keigoed idee voor hem. Ik ga hem nu bellen. Ik ga hem gewoon bellen. Ja, wij zijn goede vrienden. Bel Urbanus. Ik bel Urbanus, mobiel. Hallo, mijn Urbanus, de sympathiekste komiek van heel België. En wie spreek ik? Ah, Urbanus, zeg. Die is hier met William Boeva, hè. Zeg, ik heb een keigoed idee. Echt, als wij nu samen een nummer opnemen, volgens mij dat gaat verkopen, man. Wat denkt je? Ja, in de dierentuin zeker.
Zeg, jongen, wil je mij een keer gerust laten met je stomme ideeën? Ik heb nog maar juist met een hit 1, 2, 3, rikketikketik verkracht op de tv. En daarbij, zeg, hoe kom jij aan mijn nieuw nummer? Ik heb dan nog maar 17 jaar. Zeg. Heeft die nou opgelicht? Nou, ik heb nog een voicemail van Lucas Lely. Zal eens luisteren, hè. Ja, hallo William, het is hier Lucas Lely, de winnaar van Humans Comedy Cup 2014. Zeg, ik zou heel graag binnenkort ook een keer bij u komen slapen. Ik heb ook nood aan warmte en tederheid. En Amelie volgens mij haar kans ook meer dan gehad. Oké? Okay? Het is aan mij nu. Bon, laat het je weten, hè. Yo. Ik zal die later wel eens terugbellen. Ah, en is een miskis van de Sven de Ridder. Sven de Ridder zei, dag William. Ik vroeg mij af of je wil meespelen in mijn nieuwe voorstelling. Laat maar iets weten. Wil je dit beantwoorden? Nee. Oké, dat is alles. Ah, inderdaad. Sven, dat gewoon niet, hè. Twee dwergen in één voorstelling. Ah, een briefje van de Gert Verhulsten. Ja, de Gert is ook grote fan van mij. Ja, wij zijn eigenlijk twee handen op één buik, hè. Gert Verhulst zei, William, wat heb jij gedaan met Fries Soufrio? Ze belt terug mij net dat ze nooit meer mee kan in die wil spelen. Wacht maar, vriend, ik weet het te vinden. En vergeet de auditie voor K2 zoekt K3 ook al maar. Wil je dit beantwoorden? Nee. Oké, dat is alles. Wanneer wordt hij in dat groen? Allee, ploeier, kom aan voort, ik moet gaan optreden. Hé, hey, kun jij die eens parkeren? Merci, mijn keer. Kom. Ik heb je nu auto gekakt, joh. Allee, Wim. Kom. Het gaat niet. Oh. Jij bent precies echt niet goed, hè. Ik ga niet in die show komen zien, hè. Nee. Vind je erg als ik je ticket doorverkoop? Nee, graag. Oké, dat is goed. Ga je sloppelen, hè. Alex, zeg nu. Jij wou toch naar mijn show komen zien? Ik heb nog een ticket over, joh.